Welkom terug, tijd voor het weekoverzicht van het nieuws in Zeeland. Met daarin onder meer aanhoudingen vanwege de schietpartijen in Vlissingen. Maar er gebeurde natuurlijk meer deze afgelopen week in Zeeland. Red jezelf en red anderen, dat zegt de veiligheidsregio over mogelijke ongelukken met de kerncentrale in Borselen. Omdat we niet zoveel wegen hebben in Zeeland, kunnen er veel problemen ontstaan als veel mensen tegelijk de provincie proberen te verlaten. Zomaar een willekeurige kant op vluchten bij een kernramp is niet aan te raden, volgens de veiligheidsregio. Maar wat doe je dan wel? Ik zou gelijk in de paniek schieten en op het toilet gaan zitten, denk ik. Met de deur. Ik heb eigenlijk geen idee wat ik moet doen. Nee, weet ik echt niet. Ja, vluchten zou wel het eerste zijn waar je aan denkt, maar ja, geen idee. Nee, eerlijk gezegd. Ik zou het niet weten wat we moeten doen. Ik denk toch dat ik heel even zou afwachten wat er om me heen gebeurt en wat er voor informatie naar buiten komt. Bij incidenten in kerncentrales denken we meestal direct aan grote rampen, zoals in Tsjernobyl en Fukushima. Toch is de kans dat er iets gebeurt in kerncentrale van Borselen klein. En als het misgaat, dan is de kans het grootst dat er straling of radioactief materiaal vrijkomt. Bijvoorbeeld in de vorm van een wolk die ontsnapt. Daarom is het advies over wat je als omwonende moet doen misschien niet wat je verwacht. Schuilen, dat is de meest veilige maatregel om te nemen. Dan ben je in principe beschermd tegen een belangrijk deel van straling. In de gevallen dat dat te gevaarlijk is, ja, dan is bijvoorbeeld het evacueren van een gebied aan de orde. Veel mensen denken dat ze zo snel mogelijk moeten vluchten. Maar dat klopt dus niet, want het is van veel factoren afhankelijk. De veiligheidsregio gaat mensen proberen te bereiken via de bekende sirene. NL-alerts op de telefoon en Omroep Zeeland als rampenzender. Maar iedereen op deze manier bereiken wordt een lastig verhaal. Ja, wij hopen dat mensen die het weten, ook de anderen, de buren of waar je op dat moment bent, ook vertellen van dit is er aan de hand. En ja, daarbij ook dan aangeven wat de beste middel is om veilig te blijven. Vervoer kan een probleem opleveren bij een kernongeluk. In de omgeving van de kerncentrale zijn verschillende zorginstellingen. Veel bewoners hebben zelf geen auto. Zelfredzaamheid en elkaar helpen lijken de toverwoorden. Neem degene die in het verzorgingstehuis zit ook gewoon mee. En dat geldt voor eigenlijk iedereen die zelf geen vervoer heeft. Zorg dat die mee kan met jou naar die veilige plek. Zeeland kent relatief weinig uitvalswegen. Dus stel dat het fout gaat in Borselen en heel Midden-Zeeland besluit via deze A58 de provincie te verlaten, dan zou dat wel eens problemen op kunnen leveren. Automatisch richting Brabant rijden is in het geval bij een kerncentrale misschien niet de beste optie. Want dan kan die wolk achter je aankomen als de wind die kant op is. Dus het gaat altijd, probeer even te wachten totdat je hoort wat de veilige gebieden zijn waar je naartoe kan. Zo kom je niet in een verkeersinfarct terecht waar je geen kant meer op kan en alsnog de klos bent. Maar de kans dat het zover komt is natuurlijk maar heel klein. De kans is miniem klein. Het is echt een van de incidenten die een hele kleine kans heeft. Alleen op het moment dat het gebeurt heeft het een grote impact. De politie heeft beelden vrijgegeven van een wilde achtervolging door Axel. De bestuurder van een auto reed vorig weekend dwars door uitgaansgebied en stak ook zonder te kijken kruisingen over, zegt de politie. Die had de bestuurder zien rijden, wetende dat hij geen rijbewijs had. Toen de politie hem wilde controleren, ging hij er vandoor. Tijdens de achtervolging sprong de bestuurder uiteindelijk uit de rijdende auto. Hij viel daarbij, maar rende daarna weg. En uiteindelijk is hij verderop aangehouden. Een doorbraak in Vlissingen. Daar zijn 4 mannen gearresteerd die verantwoordelijk zouden zijn voor meerdere schietincidenten in de stad. Er is, zoals het eruit ziet, sprake van een gewelddadig conflict in het crimineel milieu. Ja, die indruk hebben we wel. Dat moet allemaal nog wel blijken. Maar we denken echt wel dat er iets binnen het criminele milieu gewoon niet lekker zit. En dat daarom er ook regelmatig van die geweldsincidenten plaatsvinden. 4 mensen van de straat gehaald, weliswaar uit een woning. Het wordt wat rustiger in Vlissingen. Ja, ik kan dat niet voorspellen. Wij vinden het heel erg wat er heeft plaatsgevonden. En dat is inderdaad ook wel de reden dat we achter de schermen volop onderzoek hebben gedaan. En nu uiteindelijk op deze actiedag uitkomen. Waarin we echt willen zeggen van tot hier en niet verder. Verwacht u in de zeer nabije toekomst nog meer arrestaties? Nou, ik sluit zeker meer aanhoudingen niet uit.
De verdachten zijn Vlissingers tussen de 20 en 28 jaar oud, die alle 4 verdacht worden van illegaal wapenbezit. En 2 van hen worden ook verdacht van poging tot moord of doodslag. En dat heeft allemaal te maken met een reeks aan incidenten de afgelopen maanden. De afgelopen maanden was het vaak raak. De ene na de andere schietpartij volgde elkaar op in Vlissingen. Op verschillende plaatsen in de stad was het raak. Een man werd in alle vroegte beschoten in de Bloemenlaan. In februari, midden op de dag, wordt een fietser beschoten en achterna gezeten. Bij andere incidenten vlogen kogels door de ramen van huizen en auto's. En dat leidde tot extra controles en politietoezicht. De politie is nog op zoek naar meer informatie over de incidenten. En ze deed daarvoor dinsdagavond ook een oproep in het tv-programma Opsporing Verzocht. Zeeuwse jongeren voelen zich vaker ongelukkig en ongezond, blijkt uit onderzoek van de GGD dat dinsdag is gepubliceerd. Op vrijwel alle onderwerpen gaat het met Zeeuwse jongeren slechter dan in de afgelopen jaren. En ook nog eens een keer slechter dan in de rest van het land. Jongeren ervaren hun gezondheid helaas steeds slechter. Zij ervaren veel stress, veel prestatiedruk. Ook het pesten is dit jaar gestegen. Ja, daar maken wij ons wel zorgen over. De GGD nam vragenlijsten af bij ruim 6000 jongeren door heel Zeeland. Uitkomst zorgelijk dus. Een paar cijfers. Bijna 50% van de jongeren ervaart vaak of zeer vaak stress. 1/3 ervaart eenzaamheid, zo'n 31%. En 28% van de jongeren kampt met psychische klachten. Gevoelens van eenzaamheid en pesten heeft natuurlijk heel veel invloed op de sociale en emotionele ontwikkeling van een kind. En kan helaas ook aanleiding geven tot nare gedachten, zoals suïcidegedachten. Komt dat veel voor bij jongeren? Ja, dat komt heel veel voor. Bijna 1 op de 5 jongeren denkt wel eens na over suïcide. En in Zeeland ligt dat helaas hoger dan in de rest van Nederland. De verwachting was dat de situatie van de Zeeuwse jongeren zou zijn verbeterd na de moeilijke coronajaren. Maar die blijkt nu te zijn verslechterd. En dat is schrikken. Het is een opmerkelijke uitkomst die nu alle alarmbellen doet afgaan. Ze zijn verbaasd, voelen zich overvallen, maar vooral gepasseerd. Omwonenden en raadsleden zijn niet te spreken over de manier waarop de nieuwbouwplannen van bedrijf Your Surprise naar buiten kwamen. Het bedrijf wil aan de rand van Zierikzee een nieuw pand bouwen dat 2 keer zo hoog is als het huidige. Volgens sommige raadsleden zijn de raad en omwonenden niet goed ingelicht. En vrezen omwonenden daarnaast dat de skyline van Zierikzee langzaam achter een rij grote grijze blokkendozen verdwijnt. De gemeente Schouwen-Duiveland kent het principe van beschermd dorps- of stadsaangezicht. Dat betekent dat er eigenlijk in het aanzien van de stad of dorp weinig mag veranderen. Behalve dan hier kennelijk in Zierikzee, waar de verdozing zich voortzet. En ook nu moet er een 2 keer zo hoog gebouw hierbij komen. Daar vinden wij als CDA vooral van dat het goed overwogen moet worden. Ja. Met de raad, met de hele gemeenschap van Zierikzee en Schouwen-Duiveland. Omdat er nog een fundamentele wissel is ten aanzien van de hoogten die tot nu toe niet voorkomen. Ja. Er is geen enkel gebouw in Zierikzee, behalve de paar monumenten, de graanscenario die boven de 20 meter uitkomen. En nu wordt voorzien een hoogte van 25 meter. En daar hebben we op zich nog geen definitief oordeel over. Dat moeten we echt nog bepalen. Ja. Maar we willen graag dat die discussie breed gevoerd wordt. En dat is het belangrijkste punt. Het CDA doelt daarmee op de verontwaardiging die is ontstaan bij omwonenden, maar ook bij andere eilandbewoners en organisaties. Vooral omdat eigenlijk niemand er vanaf wist. Omdat er letterlijk 3 woorden in het plaatselijke krantje stonden bij de gemeentelijke berichten. Dat ging zodanig, waarschijnlijk ongelukkig, maar zodanig beperkte informatie dat alleen stond bestemmingsplan Gouwenpoort 3. En we hebben nu van allerlei kanten de horeca niemand die in de gaten heeft gehad. En het mooie van een goede inspraakprocedure is dat je de zienswijze krijgt en die je goed kunt afwegen als gemeenteraad. Ja. Nu zijn er geen zienswijzen binnengekomen, ja, dan kun je zeggen iedereen is het ermee eens. Maar als er een gevolg is van het feit dat mensen het niet wisten, ja, dan moeten we denk ik als raad ons afvragen, is die procedure al goed gelopen? Bij bewoners die rondom dit bedrijventerrein wonen is inmiddels veel frustratie ontstaan. De gemeente staat voor participatie van de stakeholders. Nou, ik denk dat wij als omwonenden op nog geen 100 meter afstand van in dit geval dan Your Surprise, zijn wij nergens in betrokken. De plannen voor bedrijventerrein Gouwenpoort bestaan al wel een tijdje,
Maar nu de laatste jaren zien bewoners ook daadwerkelijk de uitvoering daarvan. En hun Zierikzee verdwijnen achter deze zwarte blokken dozen. De commotie is nu vooral ontstaan omdat Your Surprise bijna 2 keer zo hoog wil bouwen als wat er nu al staat. Ja, wat is commotie? Is dit niet met je opgeklopte commotie? Ik snap wel een heleboel dingen, snap ik wel. Maar we hebben hier 25 jaar geleden of zo, 20 jaar geleden een businesspark gewild. En ja, we zijn blij dat er toch gebouwd is en dat er bedrijven zitten. En ja, ik denk, ja, we moeten toch ook die mensen, die hebben we toen afspraken meegemaakt. Daar moeten we toch wel met je mee in gesprek blijven. Ja. En we kunnen toch nu niet zeggen van, ja jammer, het is zo. We gaan de boel, u mag niet meer verder bouwen. Your Surprise zegt in een reactie alle omwonenden binnenkort uit te nodigen en uitleg te geven over hun aanstaande hoogbouw. Morgenavond staat het onderwerp op de agenda van de gemeenteraadsvergadering als bespreekpunt. Er zal duidelijk worden of er echt zulke hoogbouw komt in Zierikzee of niet. Ze zijn er weer, de eerste Zeeuwse mosselen van het seizoen. Traditiegetrouw wordt het seizoen afgetrapt met het bovenhalen van de eerste hangcultuurmosselen. Zo ook woensdag bij Bruinisse. En die mosselen kunnen sneller op je bord liggen dan je denkt. Wat vanochtend bovengehaald wordt vanmiddag verwerkt en gaat vannacht al op transport. Dus dat kan morgen al op je bord liggen. En behalve feest vandaag zien de vissers de toekomst ook zonnig in. Want het nieuwe kabinet in wording is de vissers welgezind. Maar wat dat in de praktijk gaat betekenen is vooralsnog onduidelijk. Ja, dat is de grote vraag. Wij vinden het in ieder geval heel positief dat er weer een extra V in de naam van het ministerie komt. En dat visserij daar ook echt weer hoog op de agenda staat. Het geeft ons wel iets meer hoop op een goede toekomst. Voor nu in ieder geval genieten van de eerste mosselen. De uitbreiding van het Roompot Beach Resort in Kamperland wordt minder groot dan gepland. Dat staat in het nieuwe bestemmingsplan van de gemeente Noord-Beveland. Er was de afgelopen jaren veel kritiek op de plannen, omdat inwoners bang waren voor een toename van het aantal toeristen. In de plannen is ook afgesproken dat het aantal bedden op het park dat gelijk blijft. We zijn heel blij dat we nu naar de raad kunnen met de juiste stukken en met een aangepast plan. Een grote wijziging is het aantal hectares. Het plan was dat er 29 hectare bij zouden komen. Dat worden er nu 21. Want het behoud van landbouwgrond vinden veel partijen belangrijk. Ja, dat was zeker en dat hebben we ook serieus genomen. En samen met de Roompot zijn we daarom gekomen tot de aanpassing van dit plan. Een storm van kritiek brak het afgelopen jaar los rondom de uitbreidingsplannen van Roompot Beach Resort hier op Kamperland. Mensen waren bang dat het aantal toeristen op het eiland flink zou toenemen. Maar door in de plannen te spreken over bedden in plaats van eenheden is dat ondervangen. Het aantal bedden wat het nu op dit moment is, blijft het aantal bedden wat het straks is. Als vakantieparken gemoderniseerd worden, gaat dat vaak ten koste van de jaarplaatsen en de camping. Maar in dit geval is dat niet zo. En daar is de gemeente blij mee. Uniek in Nederland, want we horen overal dat de jaarplaatshouders moeten verdwijnen om plaats te maken voor eenheden. En hier hebben we het echt voor elkaar gekregen in samenspraak met de Roompot te zorgen dat alle jaarplaatsen hun plek kunnen krijgen. Met volle bussen kwamen ze vorig jaar naar de buitenzwembaden in de gemeente Terneuzen. Overlastgevende jongeren uit België. Toen werden er al een aantal maatregelen genomen, maar dit jaar wordt er nog een schepje bovenop gedaan. Een gewoon dagkaartje kopen bij de kassa is er vanaf dit weekend niet meer bij. Zwemmers moeten vooraf reserveren. Een kaartje kopen, dat doen we via de Sportcom-app. Dus die openen we. Ik zou graag 2 kaartjes willen. Die voeg ik toe aan de winkelmand. Ik heb netjes een pdfje gehad in mijn mailbox met daarop de QR-code. En daarmee gaan we zo naar de kassa. Zo, goedemiddag. Even een duik naar het werk. Met het nieuwe reserveringssysteem heeft de gemeente zicht op wie er naar het zwembad komt en hoeveel zwemmers ze kunnen verwachten. Dus we weten nu precies in welk bad hoeveel mensen komen er en hoeveel personeel heb je daar dan voor nodig. En mocht het uit de hand lopen, net zoals vorig jaar, dan kunnen we het systeem ook op tijd dichtzetten. En daarmee voorkomen we ook situaties aan het hek. Want vorig jaar liep het in de buitenzwembaden van Axel en Sas van Gent flink uit de hand. Vooral jongeren uit de regio Brussel zorgden op de ligweides voor overlast. Ze waren met veel en hielden zich niet aan de regels. Zo liepen ze voorbij de kassa zonder te betalen, poepten in de bosjes en lieten bergen afval achter. Natuurlijk, onze eerste taak is toezicht houden op het zwembad, zorgen dat iedereen veilig is. Maar daarnaast hebben we afgelopen tijd ook heel veel problemen gehad op het veld, waardoor daar onze aandacht ook naartoe moest. Er ontstonden opstootjes, onveilige situaties, vooral voor het personeel.
En dat is gewoon zonde voor de veiligheid in het zwembad. En ja, het onderling contact met de mensen, dat is toch anders. De gemeente nam vorig jaar al drastische maatregelen, zoals de inzet van beveiligers en een identificatieplicht. Ook waren alleen nog zwemmers uit de gemeente Terneuzen en omliggende gemeentes welkom. Nu mag iedereen weer komen, als ze zich maar vooraf registreren. Denk je dat het gaat helpen? Dat hoop ik wel. Het zou het leukst zijn als het allemaal niet nodig is, maar helaas gaan we eventjes iets anders moeten proberen. Het zal even wennen zijn, maar dan is er weer voor iedereen zwemplezier. Ik heb er wel vertrouwen in. Een 61-jarige man heeft gisteren ver uit de kust van Westkapelle 1,5 uur in zee rondgedreven nadat hij overboord was geslagen. Het zeiljacht van de man uit Duitsland was door een touw in de motor stilgevallen. En toen de man dat probeerde te repareren, sloeg hij overboord. Uiteindelijk lukte het hem om 1 kilometer verder zelf zwemmend bij Westkapelle aan land te komen. Toen was er al een grote zoekactie gestart nadat zijn lege zeiljacht was opgemerkt. In de tijd dat de man in zee ronddobberde, werd hij ook nog eens een keer bijna overvaren door een groot schip dat hem niet opmerkte. En tot zover dit weekoverzicht. Zometeen schakelen we weer naar het laatste nieuws van deze zaterdag. Ik zou zeggen nog een hele fijne zaterdagavond en graag tot morgen.